En wat nog net hadden, had ik. Daar had ik een liter hark en grutten. En dan had ik een boerenkeus en dan maar 12 verschillende landen erop bij je. En dat alleen een grut hadden, dan had je geen keus. Nee. Dan krijg je ook verschil dat? Ja. Mijn naam is Rendert. Ik ben Foppe. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brandgem. Kijk, komt meestal even mezelf achter me aan in de stal. En de laatste kei houden zij wel op. Kom maar jongens, kom maar. Nou, dan zien ze geen 100 cent kei melk weer. Ja, jong 12 hak melk. Dat doe ik al jong jaren. Ja, hè? Ja. En hoe lang is hij al? 13 jaar al. Ik hoorde die mensen heel kort aan en toen ben ik hier om het werk komen. En 2 jaar later had ik een andere droog bij gekregen en daar melk ik maas en ik had mooi 2 plakken in de melk. Had ik mooi maas de hele dag mooi vol. Ja. En om een 3 weken doe ik een hele week aan hier. En 2 weken een beetje vrij en dan ben ik bij de orenboer 2 weken. En dan een week dan ben ik hier. Ja, maar dan is het ook zelf. Ik ga zelf nooit een week aan vrij. Nee. Nee. Zolang ik geen vrouw had, dan kan ik weer nog wel melken. Foppe. Hoe moet het nou? Dan moet je toch een beetje vrije tijd over houden, of net? Ja, dat doe ik tussen trommel. Ja? Kom maar. Goed zo. Mooi erop rennen. Nou, Nou, goeie. goeie. Zit het erop? Nee, ik ga over te melken. Oh, oké. Ja. Dus dit is mijn naaimeeners. Ja, man. Prachtig. Ja, ik heb net zo volle doelen hoor, maar. Nou, deze machine die is al een allernaaiste. Deze naaier mijn broer. Mijn broer had een hele orden. Dus en deze had ik net hierbij gekocht en daar verderop een naaie skotter. Dus ik deed die fjouwer denk naaien en naaien gekocht. En dat wie neder dan? Dan ben ik 2 hark een beetje inzetbaar. Want dat liet een grut. En dat alleen een grut had en dan had je geen keus. Nee. Dan krijg je ook verschil dat? Ja. Ja, maar ja, dat is wat te horen zelfs gasmenen natuurlijk. Ja, maar dan als ze een boer tevreden gaan, dan ga je altijd werk. Dus. Ja. Ja, dus dan moest je naar je dingen keepje. Ja. Ja. En wat nog net hadden, had ik. Daar had ik een liter hark en grutten. En dan had ik een boerenkeus en dan maar 12 verschillende landen erop bij je. En dan zit eigenlijk nog vergelijk je de oorprijzen. En dan ook eens naar de oor vergelijk je, nu heb ik 12 en dan beide kanten ben je tevreden. Maar de doos is nou ook even melken. Ja, en ooit maar een keer maanden met mij. Ja. En weet je hoe laat dat betekent? Ja. Ik ben 4 uur. Papa sleept me aan uit. Ja, die sliept tot 4 uur, hè? Ja, en ik ben om jou of jou met de boer. Nee. Ja, en ik had 4 uur eerst in de put. Oké. Dus Maar. ik had al je merk van Vicon. Dat is goed. Ja, dat was ik niet klaar. Nee, dat is ik zo. Hoe kijk je stien hier nou? 2 keer 12. Oké. 22, dat is mijn man. En dat was altijd alleen nog. Ja. Dat heeft ik het liefst. Ja. Waarom? Nou ja, daarin kwamen we gewoon in een paard. En dat wordt net. En dan ben je gewoon all uit. Nee, dan alleen vind ik volle maaien. Nou kwam Rindert in. Dat dacht ik al. Ja. En die zei, dat is toch altijd uitsleept. Dat valt nog wat aan. 4 uur. Ja, reken 4 wordt eruit. Dan ren het soms maar een jaar eruit.
Ja, dat hoeft voor mij net jaren. 4 uur ik keer heen. 10, 4 eruit. Betiert genoeg. Ja. Kom maar uit, rennen. Goed. De ham weg. En reden. Ja, dan ben je snel op die reden. hè? Ja, die reden kan je toch vol mooi uit, hoor. Ja. Vind je dit nou ook mooi werk? Ja, prachtig. Ja? Ja, een stukje ontspanning. Ontspanning. Ja, dat vind ik wel prachtig mooi. Ja, wat is dat dan? Nou, ik vind die kei altijd mooi. Mijn lieveling altijd het best. Als je even de trek al bent, dan ga ik weer wat oosten doen. Nee, maar ik heb al gedaan hetzelfde werk te maken. Het melk is al gedaan wat hetzelfde, maar dan ga je wat oors, jongens. Kom maar. Hoe is die contact hier met de boeren samen? Met zijn Swan? Ja, daar kan ik heel goed mee opzitten. Ja, hè? Ja. Ja, dat zei ze omdat hij er nou bij stiert. Nee, de volgende keer kwam ik ook best opzitten, hè? We hadden nog... Ja, hè? Ik wil dat ik zo best was. Ja. Ja, hè? Ja. Ja, dat is heel best met Pieter Bot. Dat is Fop ik al even, hoe net? Ja, die keek al van jongs af aan. Ja, die keek heel lang. Hoe oud best al? Ik ben 24 hier. En hij is hier al 13 hier. Ja, 13, 14 hier, ja klopt. Wie is krek u eraf? Ja. Ja, zo speelt u het al, ja. Ja. En hoe is dat dan? Foppen. Wat is dat voor een jongen? Ja, een hele beste jongen. Je staat altijd voor je kleren en jongens dat er wat is, je kan bellen en die komt. Is dat leuk vrienden mij? Is dat wat lol? Ja, dat is altijd gezellig. Ja, hij had altijd hier van het Nijs, hier we altijd het laatste Nijs weten. Ja. En het blijft zelf ook vertellen. Als het bij het jaren wordt en heel letter, dan vindt het niet doen. Dat, Ja, jongen, zo gaat het hier al dagen. Ja. Gezellig, ja. Nou ja, we krijgen een bakje koffie, hè. Oh. Ja. Ja, het komt echt correct, maar daar is suiker in en wat melk, maar dan hij is er wie van volgen. Ja? Ja, heel saai, dan wordt het echt wel meld. Ja, ik kan nog wel een bakje jaren krijgen. Maar je snijdt dan zo dat je hem alles even terugneemt? Ja. En wat even met mij maken en wat nice in het veld is. Ja. Ja, ze wil nice weten. Ja. Ja. Nou ja, dan ben ik even niet aan de rieven.